oké. Ik heb ze opgekomen. Ja. Zo, hè? Ja. Als een vis. Ja. Nou, en dan doe ze op een keer... Ja, maar wacht even. Ik moet even een intro doen. Ja, ik film gewoon. Oké. Ik knip Nou, hey, welkom bij alweer de 8e aflevering van Op de Pot Mike. Wel een Maaike, maar Maaike zit hier op de Pot Mike. Wie hebben Kaspers? Hey. Hoi. Hey, Maaike. Contact, wat leuk. Hey, dan wist je eigenlijk een beetje, Jim ben je eigenlijk een beetje om je nieuwe album te promoten. Y, heb ik me laten vertellen. Klopt. Hoe, zit er een single tussen die Y-jet of zo? Geen single, het eerste nummer heet Y. Oké, en waar gaat dat door? Hey, ik zul in de camera, hè? Doe ik? Ja, uiteraard. Waar gaat dat door? Het eerste nummer? Nou, wat ik die daar dus nou shit ervan. Ja. Is die hand zo Ja, zeker. Ja, nou dan doe ze naar voren. Ja. En links even een besto, rechts is in hoor. En dan geeft dat dus een hand van elkaar. Zo. En dan is een Y. Wauw. Mooi hè, dus het gaat door de splitsing. Dus, En de splitsing van wat? Of is het gewoon een heel abstract begrip? nee, van de relatie zonder dat ze het ongeveer is. Daar gaat het eerste nummer door. Oh, oké. Nou, pakkend. Absoluut. Oké. Dus dat het is een beetje een soort met van chronologisch album, maar natuurlijk wel chronologisch binnen het thema van het album. Ja. En dan is het door de splitting van de liefde. Ja, de eerste versje, nou ja, het hele album is ontstaan nadat mijn relatie kwam. Ik zie het net aankomen en ik dacht van ik wil dat wat mooi als artiest, maar ik als persoon. Dus ik word er zeg maar dat zo goed mogelijk verwerken, want ik hou altijd van zo goed mogelijk en zo. Ik ben altijd vrij kritisch. En nou, toen dacht ik van ik wil daar een album over schrijven en toen ben ik gelijk begonnen met schrijven in mijn afschrijfboekje en nou ja, een deel van het afschrijfboekje zet ik in het fysieke album. Wauw. Dus zoals zelf wel chronologisch, het is echt wel een lijn in het hele gebeuren. Ja. Vorig jaar ben ik bij het Willemtus geweest en toen hield de Stoner een huiskamerconcert. Ja. Zie je dat ik al nummers van dit album wil, hè? Want die Lacrimosa, Klopt. die zit er in. Werk je dat nummer precies hoe? Dat is een nummer wat ik eigenlijk voor een tweede persoon schreeuwen heb. En wie die tweede persoon is, moet zelf maar even invullen. Ja. Dat mag je alles wijzen. Maar ik zeg eigenlijk in die persoon van, goh, Google maar. Het zit in 4 of 8, dat is eten, die 4, het zet on tot Google, zeg maar, van kom op. Omdat als Google, zeg maar, dan ontlaatst en dan kiest verder. Dus dat is heel belangrijk en dat koe ik zelf eigenlijk net zo goed. Oké, en dat herstoleert om dat dan nou wat te kennen? Oké, heel de diepte in. Dat wordt heel plat zijn, maar nee, denk je het goed. Want als ik het goed begreep, ik interrupeer je, maar dan dit album, dan is ik echt een rode draad, dus is maar de liefde, maar de break-up of whatever. Maar daar zou ik van, bij dit album schroeg ik echt vanuit mijn gevoel. En op basis daarvan heb ik de teksten en de muziek bedacht. Moest dat dan Jelle Oorsemon of zo? Goeie vraag. Nou, ja, ik heb altijd heel veel moeite met schreeuwen eigenlijk. En ja, er kwam eigenlijk nooit zo vol heel lang uit en dan moest ik echt wel de tas zetten en toen dacht ik van nou hier heb ik wat. Ja. En ik kom heel erg chill van ja, ik wil heel erg uit mijn gevoel schreeuwen en net vanuit zeg maar, ik ben vrij theoretisch online qua muziek. Ja. En dan wordt het overgenomen, dus maar ik wil per se dat het eerste idee van het versje goed is en als dat gevoel klopt, dan gaan we verder zeg maar. En ik zou goed mogelijk proberen om alle melodieën, dat die echt somber binnen, als die dat die pakken en dat het de hele tijd zongt, zo'n melodie. Dus zijn melodie moet eigenlijk, als een zonder begeleiding zongt, met het een vers geweest. Oké, dus hij moet zeg maar ik heb tv, hij moet in die holder zeg maar bloed plakken. Dat Ja, is precies. Nee, dat is kist de band Snarky Puppy. Nee? Dat is een wereldband, dat is echt ongelooflijk met die jongens met Suikerboet. Ja, oké. En die schroeven die gaan op een dag jammen en die stop je dan. Ja. En het melodietje wat dan jongens in hun holder plakken doet, dat komt op de cd. Oké, en is dat ik de techniek die dat toepast? Ja, daar heb ik wel wat van aanschaffen, ja. Oké. Want letterlijk, de night break-ups, dan wist eigenlijk met die vanuit in emotie met die in die screwen had ik het goed begrepen. Ja. Oké.
En nou ja, vorig jaar heeft al best wel wat, volgens mij wat huiskamerconcerten doen. Wie is toen ondertussen bezig met het album? Of hoe moet ik dat zeggen? Wie er ter promotie van het album? Nee, bij de eerste huiskamertour, omdat het jaar 2018, dat hebben een weekend die maar 20 huiskamerconcerten en een weekend maar 18. Ja. In één weekend, zeg maar. En bij de eerste week hier we nog 4 nummers en bij de tweede week een stuk of zo'n, denk ik. Wauw. En ben je echt de schroever van de nummers? Ja, ik schreef de teksten, de melodieën, de akkoorden en dan komen we te geren. En dan is dat voor mij een heel dreig moment, want dan met Daan en Florian op een stoel zitten. Ja. En dan speel ik het voor hen en dat is dan de eerste keer dat zo'n festje leven die het eigenlijk. Wauw. En ben je het er altijd mee eens? Nou, het is wel heel vaak inderdaad zo dat ik, het komt wel eens voor dat Daan, zeg maar, Daan speelt vaak van wat ik in mijn hol heb, dus dat is heel erg fijn. En soms tot hij iets hoort en dan denk ik van, is dat dan wel mooi, maar dan merk ik erop wennen en dan denk ik van, ja, dit is eigenlijk volle mooier dan wat ik bedacht hier. Okay. Dus dat is heel fijn en Florian die volgt ik heel goed, ik wil altijd wel oor ideeën en Florian en ik zie ik altijd naar een middenwaarde erin. Dus inderdaad, je kreeg vorig jaar en ik Machine Trains jongen hebben het huiskamerconcert bij Willem, dus dat is een beetje de kern dat ik het goed begreep, maar je hebt nou strikers erbij. Klopt, ja, in het album zitten, ik wil, Lacrimosa is bijvoorbeeld, hebben het begintje hebben gehad van Mozart. Ja. En er zitten heel veel versies vind ik, wel een klassieke invloed. Dus klassieke harmonie, ik vind het is Jeff Buckley. Ja. Dat mag je eigenlijk net verklappen dan. Hey! Jeff Buckley die als dat juist, daar zit ik, in Hallelujah bijvoorbeeld. Ja, net dat denk ik met die jongen. Ja. Daar zit ik zo'n klassieke akkoordenprogressie in en in zo'n harde vest en dat brengt heel veel spanning, dus ik is heel veel maar en die spanning wil ik heel graag gebruiken op dit album en omdat het zo klassiek is, laat ik heel goed voor strikers. Oké. Dus heb ik in je festival opgenomen met Jeugdorkest, de strikers daarvan. No Man's Land en dit strikkwartet Regina Fortes die ik op een cd en die komen morgen bij de presentatie. Want dan heeft het inderdaad onder andere Jeff Buckley, maar heeft dan want Jerry wil soms wat Muse-achtige dingen erin terugkomen. Heeft dan meer van dat soort artiesten die je inspireren? Ja, Muse heb ik eigenlijk nooit naar geluisterd. Dus dat zitten heel veel mensen, sommige mensen hebben Coldplay. Coldplay dacht ik eerst maar meer Muse. Ja, ik heb er nooit naar geluisterd. Oké, dan heb ik nog een heel leuk nummer voor jou van, jeetje, nou stel je straks wel even, die moest echt even op ziekje, want dat liep het er wel een beetje op. Dat is, dus dat is die. Hey, en even denken, als mensen nou je net kennen en die gaan op Spotify, zie je nog een nummer van je, wat is dan het nummer best over die zelf, die hebt natuurlijk Wiebe, Telemuur, maar wil promoten. Welk nummer zou je dan onbevelen? Van de cd? Ja. Maar wat ik het mooiste vind of wat ik het geschiktst vind? Ja, nou ja, is een boy dat het wel verschil binnen. Als je uw album ziet nog net op Spotify, is het alleen nog maar fysiek krijgen, alleen nog de radio singles die het op Spotify. Dat is More in Life Than Love en eigenlijk wel een heel positief nummer, wat energiek nummer. En dat gaat eigenlijk hoe er is meer in het leven als liefde. En dat was dit wat niet? Ja. Ik zie op een gegeven moment, misschien herken je dat, het zit op een gegeven moment best wat ontdekt en het lukt net en dan krijg je chisdag en dan kies je op een gegeven moment, op een gegeven moment was het gewoon weer leefde hebben, zeg maar, en maakt het op een gegeven moment niet meer uit hoe, en zo. En op dat moment dat ik daar wat in kwam, bellen Ian mij op en die vertelde mij eigenlijk van, er is meer in het leven dan liefde. Ja, dan is in het tweede couplet zit wel de letterlijke tekst, maar Oké, dus ik zie het sowieso even nog op Spotify altijd erop stiet en nog eens voor de kijkers. En nou is morgen weer een belangrijke dag, 21 september. Ja. Vertel, wat ging dan? Wij presenteren het in het Paradiso van Friesland. Zo neem ik het al. Het Balwerk Theater Snits heeft een mooie zeel, de Noorderkerkenzeel in een oud kerkgebouw. Maar je zit in de tribune. Of een tribune om te zitten, zeg maar. En mooie doeken, een hele mooie sfeer. We hebben een eigen jachtman, een eigen loodsman en de fjouwer strikers.
En gewoon vleugel, drums, bas, rouw gewoon en muziek maken. En dan, daarna, via het plan? Want jullie hebben natuurlijk heel veel werk om het daar voor elkaar te krijgen. Ja, nou dat is wel, ik heb 2 jaar lang hieraan zitten screwen. En soms is dat best wat regen, want dan moet je steeds weer in dat proces doen. Ja. Dus ik heb nou even een week vrij, even vakantie, Lekker. even niks. En dan komen er al heel veel mooie concerten en begin ik bij Huiskrimers dan. Super vet. Dus Ja. waar kennen we die boeken? Zult even op info, net op de website www.wieber.wieber, Goed verhaal. .nu. Dus Oké. niet straks, maar nu. Nou, ik heb een mooi liedje huiskamer, dus bij deze de eerste boeking, de akoestiek, de Ja, hele wat beste leuk. dingen van. Door. Ik heb ook nog een paar gitaar staan, dus Super. Wacht even. snaar, wel knappen. Wacht even. Ja, ik denk dat ik wel, dat ik weer mooi. Oh, zeker die flikkert zelf van dingen. Ja, maar het is lekker erin. Goed, dus even Oh, dat heb ik weer, ja. Ja, zeker. Oké, heel goed. Nou, dan... Stond het net? Nou ja, ik ben wel blij dat je naar mooi. Oh, we moeten even een handje schudden van de camera. Ik denk dat 30,5. Ja, nee, dat is